van de morgen met mist en dichte mist, maar staar gewoon waar het wat lichter. Maar ja, het bedoelt dan toch van een grutpad van de dag gewoon een lietse vraat. Wel, joen en vannacht, ik begin maar weer eens met een waskoging van de kans op mist of dichte mist. Eerst in het zuiden, zuidwesten, dan wel wat bewolking. Verder klaart het wel flink op, maar die mist is er wel. En ik zou het al dichte mist, misschien wel tegen dichte mist. Dus een waskoging voor het verkeer. En de temperaturen vannacht zijn 4 of 5 graden. En dan stiert het geen wind. Dan krijgt 2 en 3 maximaal. Hield voor het kust- en waardgebied. En dan komt hij weer nog altijd in het westelijke richting mooi. Morgen hoe dag. Dan dag je ja, eerst werd die kans op mist, dan de bewolking. En die bewolking bedoelt ik dus, maak het er in een werk geen kans of haast geen kans. Steeds maar die komt er net aan te pas. En de temperaturen morgen dag zijn 8 of 9 graden, misschien wat 10 in het oosten en het zuidoosten. Ja, de wind die komt ik wat meer uit het noordoosten en het oost en blijft zwak of matig. In de joentijd en in de nacht naar sneeuwta op een nij mist. En dan zetten we terug naar het fruitsjog. Dan wordt het staren gewoon lichter. Sneeuw nog een meest bewolkte dag. De temperatuur zijn 11 graden. Op snelheid komt de zinnen erbij. Is het dag denk ik droeg in de joentijd wat rein. En de temperatuur op snelheid, ja, dan komt wel even wat leger uit. Ik denk zo'n 8 of 9 graden. Dan gaan we naar de manje. Dan hebben we x-zinnen. Hebben we misschien kans op een bui of een buiken. Maar dan hebben we het in de nacht al op -1 lichte frost. En dan komt dat winterse waar even weer om. Want ik tease meisje binnen de koudere dagen. We met de morgen maar weer even in het waarsje.